Dag allemaal! Ik heb een bonusvideo voor jullie. Dus in deze video zal er niet gepoetst worden, maar het is een Action shoplog. Dus ik ben naar de Action geweest en ik laat jullie zien wat ik daar gekocht heb. Hopelijk vinden jullie dit ook eens leuk voor de afwisseling. En laten we er gewoon meteen aan beginnen. Dus dit zijn van die stofdoekjes. Ik heb een Swiffer Duster. Maar ik ben ondertussen al, ik denk 4 keer in de Action geweest. En telkens zijn er geen navullingen te verkrijgen. En ik hoop dat die ook passen op mijn Swiffer Duster. Nu, voor het geval dat die niet passen op mijn Swiffer Duster, heb ik deze duster gekocht. Die is van de Action zelf. Dus ja, eens kijken. Woe, amai. Die is echt kei fluffy. Oké, dat zou je niet denken als die in de verpakking zat, maar ik denk dat ik hier ook heel goed mee kan stofvegen. Ben ik ook wel benieuwd naar. Dan heb ik dit gekocht. Dat is om uw rug mee te wassen. Dus ik ben eens benieuwd. Oh. Hondenpoepzakjes. Pindanoten met chocolade. Kan niet slecht zijn. En wat zag ik daar nu ook liggen? Scrub Daddy spons. Dat ziet je heel veel op YouTube filmpjes van zo Amerikaanse YouTubers. Die hebben allemaal deze spons. Ja, ik wil die eigenlijk ook hebben. En ik zag dat ze die nu hadden bij de Action. Dus zeker meegepakt. En dan ook een beetje decoratie voor de lente. Zo heb ik 3 van die nep plantjes. Ja, nep paastakken eigenlijk. Hè. Die ga ik in een hoge vaas zetten. Dus ik ben niet zo een ster in decoreren, maar ik ga wel een klein beetje decoreren voor de lente en voor Pasen. En dan zal ik dat wel tonen in een video. Maar het is niet dat ik iemand ben die een volledige video over decoratie kan maken, want dat talent heb ik gewoon niet. Dat is ook decoratie. Ik weet niet, ik kan niet meer zien. Zo, vond ik wel mooi. We blijven even in het decoratiestukje. Dat is een theelichthoudertje. Vond ik ook heel mooi. En dan nog, dat is het laatste van decoratie, dit glazen potje. Maar je ziet dat er ook mooie kleurtjes zijn. Het is eigenlijk doorzichtig en toch zo wat unicorn effect. Dan ook weer al iets voor schoon te maken, maar ik heb echt al zoveel spullen. Maar ja, dit had ik nog niet. En dat is een voegenborstel. Lijkt me kei handig voor de douche, voor de voegen. En dan mijn haarpik voor de wc te reinigen. Die gebruik ik echt het liefste. Ja, ik heb nu ook nog liggen van een ander merk. Ik denk gewoon eentje van de Lidl. Maar deze ruikt echt zo lekker. Dus ik dacht van kijk, ik ga die opnieuw kopen en kan ik een beetje afwisselen. Chips. Rozijnen met chocola. Ja, de snacks, daar ga ik snel doorheen, want dat spreekt voor zich. Dat kun je overal krijgen. Hier ook noedels. Voilà. Daar is niet veel aan te zeggen. Dit zijn de Classic vaatwastabletten van Finish. En ik gebruik mijn vaatwasser op de klassieke manier. Dus dat je eigenlijk Classic tabletten gebruikt, glansspoelmiddel en zout. Dus ofwel doe je het zo, ofwel kiest je voor all-in-one tabletten. Maar ik vind met het klassieke systeem dat het echt heel proper wordt. Dan heb je ook niet zo van die vlekken op je bestek of zo. Dat is echt goed. En dit is dan nog badzout. Ah ja, ook weer iets om te zeggen. Nou, snoepjes meegenomen voor Maxim. En wat ik daarmee van plan ben, is om die snoepjes in deze glazen bokaal te steken. Dus. En dan kan ik dat op de salontafel zetten.
Nee, ja. Dan heb ik alles gehad. Dus het was een korte video. Een bonusvideo zoals ik al zei. En dan zie ik jullie vrijdag in een nieuwe schoonmaakvideo. Dag! Zeg eens dag, Jetteke.